I'm trying to figure out why there a guy running behind him like he's chasing him. Oh, dat is funny. Ja, misschien zou het achtervolgen van ons ik wel voordeel hebben dat er wat hudden draven. Daar rent hij in achterom. Het is onze coach, hè? Die draaft achter ons om, want die moet dus... Ja, die vertelt, die was dus en die shut een beetje hoe het gaat. Soms dan kan het wel gevaarlijk zijn als bijvoorbeeld waarom valt en dan roept die coach dus gewoon heel hard los en dan list los. Ze zijn eigenlijk onze coach en hulp tijdens een sprong. Ja, wij zijn natuurlijk getraind, hè? We sterke jongens, dus... We breken net vaak wat. Nou, futten wurvel us brutsen uit vier hebben. Ik had zelf wel een keer hand op je voet brutsen tijdens de landing. Helaas, kan gebeuren. Ja, dat kan je trainen. Valtechniek. In principe oefen ik wel gewoon op een landing en eigenlijk is de bedoeling bij de landing, dat is als het ware een beetje op een zijkant delkomst, dus dat is niet valt daar, maar wat brekst. Ik heb wel eens bonken brutsen, maar dat hier net vol om uit Philip te maken. We landen gewoon goed, dus geen probleem. Ja, wat super jammer eigenlijk dat het net Olympisch is. Vragen wij zich altijd af waarom dit net Olympisch is. Ik heb geen idee waarom het net een Olympische sport is. Ik denk dat het komt omdat die idioten in andere landen dit nog nooit uitgevonden hebben om ik te veel hebben. Ik zou dit volle lauwer zien als een Olympische sport. Ja, Dan post ik heen springen. dat snap ik net. Dat moet natuurlijk, dat is machtig mooi. Ja, ik denk omdat eigenlijk alleen in Nederland heel fanatiek dieren. Als de punt net helst, dan valt ze erin en dan wist wie het. En heel veel denken wat zonde van de sprongen, wat jammer en wat vervelend, wat slecht. Maar eigenlijk hartstikke goed. Dus loslitten en vast het wetten. Want dat laatste stukje tussen het te wetter gaan en een hele vierde sprong, dat komt zo correct en dat is dan Ja, dan, dat is het hele vierleppen, hè? 50-50% kans. Dat eigenlijk te wetter gaan is helemaal net zo erg. Als het waarom vast, moest loslitten en vast in het water. Op een warme dag is het hartstikke mooi. Dat kan juist betekenen dat het er heel mooi in ziet, maar dat is ook correct een beetje te viersting. En het publiek vind ik wel mooi om te zien, als er zien niet valt. Maar toch komen ze altijd eerder voor een spectaculaire vierensprongen. Ik denk het wel, maar dan moet er ook een paar nijlpaarden bij. Nou ja, dan zoek ik hem zelf net zo vier in het wetten zetten, dan weet ik zeker dat ik altijd oorgeer. Maar Nou, hier in het heidenskip hebben krokodillenskans, dus hier zwemmen een paar, dus het is zeker leuk. Want die alligators die zitten gauw vol en er vallen er nog in. Dus. Ja. Als er een krokodil in het water zou het voor het publiek een stuk leuker wezen. Maar wie weet ooit?